We hebben een kleine verrassing voor Bart in elkaar gestoken, want je hebt iets geoefend, hè? Het refrein van Tot aan jou. Ja. Dat wil ik. Op de viool. Ja, je zei, er waren al violen bij toen, dus dat is al ooit op de viool gespeeld. Allee, hij gaat dat speciaal voor jou brengen, Bart. Allee, ja. Dat is heel refrein. Ja. Doe maar op uw gemak. Mooi. Het gevoel, hè? Mooi, hè? Ja, want dat is eigenlijk de melodielijn, dat is geen begeleiding. Dat is echt hij vertelt het verhaal met de viool, dat is straf.